Om dat op te redden wordt gebruik maken van deze folie. Die is er speciaal opleid om het gas rapper groeien te laten. Om deze omstandigheden een ideale wijze, want het hoort vocht beet. Dan heb je de sproei strak uit, maar dan verdroegt het net vermoeden en dan verdampt hij van onderen. En als het al een beetje mij zit, kan er maar 14 dagen kan er een knappe morgen staan. Het hele veld is op een scheppen gaan. Dat wie naar de laatste PC ook wel nedig. Het veld waar toch al het Rijnwetter stikken roem. Alle maatregels die het nou na binnen, maar de soks in de toekomst voorkomen. Zou het bewerkt hebben, kan ik haast wel zeggen dat het eigenlijk geen wetter op komen kan. Dat hoort in weer, is heel intensief draineren om het 2 meter en er is ook een wetterstelsel boeten online. Er zit een dubbel wetterstelsel in. Dus het moet, dan moet het extreem wezen maar dat het gebeurt. Het veld mij van de gemeente Frensje-Tradiel net Jeddebroekt worden als voor de PC was die 3 augustus. Wij koersen gewoon op die PC-dag, jongen. En dat is ook het eerste barenwerk. En dat is dus tijdspannen wat we het in vorm de boksen maken. De organisatie van de PC is blij met het nieuwe veld. Ze hadden vertrouwen in dat het alle jaar op het tijd klaar komt. Nou, garage is waar hij garage is in het leven, maar ik heb er alle vertrouwen in dat het Aron hier geweest is. Ja, zo wordt het net wel. Er wordt duidelijk wat we gaan met de oude drainage. Dat loopt er al 95 jaar in. Dat weer een vervanging daar. Het loopt wat te diep. Alle factoren dat we denken, nou, het is behoorlijk aanpakt. Het maakt het behoorlijk verschil.